Sportpredicaat, standaard 11 jaar inmiddels. Gefokt bij A. Bos in Sint-Antonis. Bezit van SJ Kat BV. Zoon van Andries 415. Moeder modelpreferente Merrie van Pieter 312. En dan een modelpreferente Merrie van Lammert 260. Komt uit stap 50. Z2-dressuur met de nodige winstpunten. Standard behoort tot de eerste goedgekeurde zonen van Andries 415. Is afkomstig uit een van de meest predicatrijke merrielijnen van het KNVB. Hij imponeerde in de verrichtingen, met name als tuigpaard, in welke discipline hij maar liefst 86 punten behaalde. En werd vorig jaar goedgekeurd, 2 jaar geleden goedgekeurd op basis van zijn nakomelingen. Standard 447, gestationeerd bij Stal de Oerkong in Huins. Daar is die nogmaals, standaard 447. Dames en heren, volgende hengst maakt zijn opwachting. Hier is Pier 448. Sporthengst, 11 jaar, gefokt bij C van de Made Lage Zwaluwe. In bezit van SJ Kat BV Beverwijk. Zoon van Beert 411. Moedersterpreferente Merrie van Arsjo 279. Dan de stamboekpreferente Merrie van Mark 232. Hengst komt uit stap 15. Ingeschreven in het najaar van 2008. ZZ zwaar startgerechtigd. Viel in de verrichtingen op door zijn zeer ruime, krachtige manier van bewegen. Dan in stap, draf en galop. Beweegt daarbij met erg veel natuurlijke balans. 2 jaar geleden op basis van zijn nakomelingen goedgekeurd. Grote, ramige, prima bewegende nakomelingen bezorgden hem hoge fokwaarden voor zowel exterieur als sportaanleg. Zijn eerste zoon werd al ingeschreven in 2014, Jouwe 485. Beschikbaar bij het dekstation de Holm, Zevenhaarzen. Pier 448.
In de keuringsbaan Sake 449. Sportpredicaat 11 jaar jong. Sake de Fokberg Argus BV Rots de Gaast. Stal Lietse Vleren in Tsum. Eigenaar Dortsen 24. De vader van Sake. Gefokte aan een sterrenpreferente Merrie van Riepke 321. Ook goedgekeurd in het najaar van 2008. Z1 dressuur, 33 winstpunten. Eerste goedgekeurde zoon van de Dortsen. Heeft met name veel aanleg als rijpaard. Toont onder het zadel prima basisgangen, veel souplesse, veel vermogen tot schakelen. Sake 449 rond het nakomelingenonderzoek niet tijdig af, waardoor hij vorig jaar op wacht stond, maar is in 2015 op basis van nakomelingen goedgekeurd en daarmee weer helemaal terug op het hoogste podium. Nakomelingen onderscheiden zich door een zeer goede beweging aan de hand, dus ook onder het zadel in het gebruik. Hij zal vanaf dit jaar opgeleid worden voor de hogere dressuur door Saskia Meinema. Beschikbaar bij stal Lietse Vleren, Sake 449. Eens per jaar alle hengsten van KFPS hier op de keuring. Nog een keer, dames en heren, Sake 449. Dan komt binnen Sipke 450, sportpredicaat 11 jaar. Destijds gefokt bij Klaas en Maris van der Ploeg. Stoterij Bommelstein, jouw eigenaar, Terde 392, de vader van Sipke. Moeder een stermerrie van Ulke 338 en dan een sterpreferente merrie van Leffert 306. Vindt zijn oorsprong in stam 50, in het voorjaar van 2009 ingeschreven. ZZ licht in de dressuur met 2 winstpunten. Sipke het beste bewijs van het succes van de opzet van het Centraal Onderzoek in Noord-Amerika. Deze in de Verenigde Staten geboren hengst werd in 2009 goedgekeurd. Dekte vervolgens 3 jaar meer dan 100 merries per jaar. Vanaf dit dekseizoen zal hij beschikbaar zijn voor de Europese fokkers. Sipke 450 is de enige zoon van in de Verenigde Staten furoren makende Anton 343 zoon Terde 392. Is daarmee interessant qua bloedvoering. Blijkt een allround hengst te zijn in het Centraal Onderzoek. Vullens, veel gewaardeerd met een eerste en tweede premie.
Maakt een prima indruk met zijn 3-jarige nakomelingen. Daar het sterpercentage boven de 50%. Vorig jaar in februari nakomelingonderzoek afgerond. Dat zich grotendeels in de Verenigde Staten afspeelt. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren Sipke 450. Daar is hij nog een keer, dames en heren. Sipke 450. Alweer de laatste hengst, dames en heren, in deze rubriek, want nummer 453 blijft afwezig. We gaan verder met Reinder 452. Reinder 452, sportpredicaat. 11 jaar, gefokt bij Aan de Boer in Westfried. Bezit van T. Bosma, Kallemerzwaag, zoon van Aan 416. Moeder een sterrenmerrie van Sierik 326. Dan sterrenmerrie van Lutse 305. Komt uit stam 128. Z1 dressuur 11 winstpunten. Eerste goedgekeurde zoon van Hengst Aan. Dus de zoon van Queenie Bosma. Completeert Reinder 452. De vierde generatie dekhengsten. Grootvader Aan en grootvader Abe. Actief in de dekdienst. Reinder blok tijdens het vechting onderzoek met name als rij- en menpaard. Beide disciplines behalen 80 punten. Stap en draf, veel ruimte, tact. Goedgekeurd op basis van zijn nakomelingen. En die nakomelingen bezorgen een goede vakwaarde voor exterieur sportaanleg. Als sterkste onderdeel de stap. Beschikbaar bij de Queenie Bosma, Kallemerzwaag. Hengst Reinder 452.
nogmaals, Reinder 452. Wachten we 2 rubriek mensen. Alle hengsten deze rubriek komen binnen. We gaan zo dadelijk weer op tal zetten. Altijd weer spannend, altijd weer boeiend, interessant. Geniet van deze mooie collectie hengsten van het KFBS. Nog één keer, zodat ik een definitief oordeel te maken. Ja, gaan eens kijken. Als 452 op mijn kant even opkomt. 448 even een beetje inhouden. 452. Even 2 plaatsen op. Dus 450 aanstarten aan 452. Andere hengsten even iets inhouden. De laatste even een beetje aansluiten. 449 even een beetje aansluiten. Hebben ze op verloopende kwaliteitsvolgorde, dames en heren. Als jullie kijken nog een keer, kijken of het zo blijft. En dan gaan we opstellen. Op kop geplaatst, standaard 447. En ook door naar de kampioenskeuring op een tweede plaats, Reinder 452. Dan volgt Sip 454. Dan Pier 448. Gevolgd door Zaken 449. We gaan opstellen. Dit de dames zien weer fantastisch uit. Bestuursleden Peter Verzuilen, Detlef Elling gaan er dit aanhangen. De toelichting komt van de voorzitter van de jury, Bouke de Boer. Dankjewel Bert. Weer een mooie groep, vooral een groep met een mooie rasuitstraling. Paarden die goed in het rasteam staan. Op kop nummer 447 standaard. Paard dat hem goed heeft bewaard. Paard met een mooie voorhand. Paard dat sterke bovenlijn heeft. Correct hard beenwerk eronder. En die hebben ook in draf voldoende krachtig laten zien en daardoor ook op kop is gekomen. Dan nummer 254, Reinder.
Ook een hengst met heel veel ruimstraling, mooi behang erop, mooie halsvorm. Paard dat in de bovenlijn voldoende is, kruislengte voldoende. Paard dat beenwerk ook ruim voldoende is. Die net iets minder stapt dan het koppaard, maar daardoor op een tweede plek is gekomen. Dan nummer 54, Sipke. Paard die er heel netjes voor staat, met mooie ruitenstraling, mooi hoofd erop. De bovenlijn ook correct beenwerk eronder. Die ook voldoende actief stapt. Maar vooral in de draf misschien wat meer balans mag tonen. Vandaag ietsje overtuigender kozijn erin. Dan komen we bij Pier. Pier kennen we een massale hengst die royaal is. Mooie voorhand, mooie verhouding is. Die vandaag goed stapte, maar in de draf iets overtuigender mocht zijn. En dan hebben we Zaken, een heel hard hengstje, hard beenwerk eronder. Met veel jeugd er nog in. En daardoor op deze plek. Dank u wel. Wintaanhanger, toelichting hebben we gehoord. We gaan er, dames en heren, een mooie eerronde van maken. Met voorop Standard 447. Sipke 54, komt nog een keer voorbij. De hengsten toegevoegd aan de lijst van hengsten voor de kampioenskeuring Standard